In Friesland zijn het hier volle minder deerden in het verkeer vallen als vliegen hier. Er binnen 16 mensen omkwamen bij ongelukken op de Frieske dieken. De helft minder als vliegen hier, maar ook de jaren daarvoor. Ik vind het aan de ene kant goed nice, want het is een flinke delgong van het aantal deerden in het verkeer. Vlient hier winnen 29 deerden in het Frieske verkeer. 2003 Skofkelien wie het er oer de 60. Ja, en nou 16, dat is een flinke verbetering. Maar aan de andere kant, het gaat wel oer mensen die overleden binnen op de Frieske dieken, dus goed nice is het nooit. De provincie Friesland had als doelstelling dat in 2024 net meer dan 14 dodelijke slachtoffers vallen in het verkeer. Die doelstelling wordt haast dit jaar al hellen. Nog meer had het aantal verkeersdeerden zo leeg geweest als in 2013. Er zijn een paar dingen hier. Het is aan de ene kant de infrastructuur die beter geworden is. Aan de andere kant de campagnes, zoals de Bob-campagne, net maar drank achter het stuur. De economische crisis zal ik wel een rol spelen. Het is wat minder druk op het dik. En de laatste, en dat is wel een interessante, denk ik. De medische stand wordt steeds beter. Dus als je een ongeluk krijgt, dan kun je die langer weer in leven houden. Aanpak van gevaarlijke kruisingen, liek als deze bij Makkum, liek het vertuten te dwan. Met name voor squalgaande bijen en ouderen wordt Friesland zo stikken veiliger. Toch is de helft van de dodelijke slachtoffers boven de 70 hier. Zo kwam deze mannen nog eenmaal van zo'n 70 om op het Europaplein in Leeuwarden. Ja, dat zijn de kwetsbare deelnemers van het verkeer en daar moet je goed om denken. Dat zijn mensen die minder vaak achter het stuur zitten en vaker op de fiets of voetgangers binnen. Wij moeten er together met de gemeente voor zorgen dat dit soort rotondes bijvoorbeeld of een betere kruising met voetgangerspaden deellijnd worden, zodat die mensen beter beschermd binnen.